Groningen heeft gisteravond de derde editie van het Regio Songfestival gewonnen. Het nummer Alles Goud eindigde op de eerste plek. En de Limburgse inzending eindigde met het liedje Geluksdag als zesde, lager dan gehoopt. Toch kijken de leden van de band Fortune met een goed gevoel terug op de finale. Het ging volgens mij gewoon echt goed. Ik vond het in ieder geval echt keileuk. En het gejoel en zo van Limburg, van het is altijd op zo enorm erg. Dus het was echt zo van, oké, we gaan het gewoon doen. En het publiek reageerde super enthousiast. Dus ik vond het echt heel erg leuk. Mijn geluksdag en het voelt zo onbestemd vandaag. Mijn geluksdag en ik wil dat dit nooit went. Een grote eer om Limburg te mogen vertegenwoordigen en de steun die we vanuit de ganse provincie gehad hebben. Alle stemmen, kijk naar de publiekstemmen en het gejoel van de achterban in de zaal. Het was een fantastische avond, we hebben genoten. Heel goed, wilt je nog gaan tegen Limburg zeggen? Limburg bedankt. Dankjewel!